in deze nieuwe video van Bolstar. We gaan iets heel speciaals doen. Ik heb een aantal tekeningen gemaakt. Dus deze bijvoorbeeld. En die ga ik allemaal in de brieven steken van de buren. Niet de gewone buren, wat ik daar normaal in doe. Want je weet dat ik hiernaast altijd dat doe. Echt steken bij andere buren. En om te zien hoe ze gaan reageren. Wat het ook is, mijn adres staat er ook van achterop. Dus we weten ook wie dat komt. En dan gaan we eigenlijk gewoon doen. Dus ik ga nu mijn jas aandoen. En dan gaan we dat eventjes gewoon doen. Ik heb een aantal, ik weet niet of ik er genoeg heb. Maar we zien nu wel tot zover we komen. En dan echt kijken wat die mensen gaan... wat die mensen op zich gaan reageren. Gaan die iets laten weten dat ze dat gekregen hebben. Of niet. Dus dat is eigenlijk een beetje de vraag. Voor mij is dat ook heel spannend, want jij doet dat voor de eerste keer. Je gaat in de brievenbus steken en zo. Dat is voor mij ook allemaal heel speciaal. Dus het gaat wel wat stress zijn. Maar we gaan dat gewoon doen. Ik heb voor sommigen een uil gemaakt. En voor sommigen een pandabeer. Dat zijn dingen die ik goed kan tekenen, de andere niet. Op zich. Dus, en dat gaan we eigenlijk in de brieven steken. We zijn echt wel eens benieuwd, omdat ik ook wel eens wil weten eigenlijk hoe reageren de buren daarop eigenlijk op zich. En dat is ook wel eens leuk om zoiets te zien eigenlijk. Dus dat gaan wij nu doen. En dat is heel spannend. Ik ga nu even staan doen. Voilà, we gaan dit... Dus doen we nog even of we iets voor de deur kunnen plaatsen. Dat de deur niet dicht valt. Dus op zich doen we niks ideaals of zo. Dus we gaan de buren steken. Voilà. We gaan het eventjes doen. Dus we gaan eventjes daar beginnen. En we zien wel waar we komen. Voor deze buurvrouw moet ik nog wel even iets maken. Eigenlijk. Dus dat gaan we een beetje doen eigenlijk. Dat is een beetje de bedoeling. Dus we gaan dat nu in de brieven steken. Dus we gaan het erin steken. Zo, dat zit ook in deze brievenbus. Ik vind dat wel spannend om te doen, want dat gaat toch. Je steekt dat in andermans brievenbus. Die is altijd eventjes spannend. Dus voilà. Het ziet er zo uit. Ik weet niet of jij dat niet hebt gezien. Dat zou in de brievenbussen steken. Dus het is wel speciaal eigenlijk. Ja. Ik vind het altijd grappig omdat je dat er toch insteekt bij die mensen. Zeggen ze naast, doen we dat straks. Dus dit. Zo. Ik zeg, we steken bij iedereen, is bij iedereen, hè. Dus het is wel speciaal eigenlijk. Dus dat maakt ook wel een beetje speciaal eigenlijk, dat we hier oversteken. Op een veilige manier. Zo. Om dat te doen. Natuurlijk, je hebt natuurlijk niet voor iedereen genoeg natuurlijk, hè. Dat heb je gewoon niet. Maar we hebben dan toch een paar gedaan. En dan zien we al. Want er wordt gereageerd op de post. Zo. Dus dat is gewoon zo. Voilà. Dat waren de laatste. Ik zeg, ik heb niet voor iedereen genoeg post. Dat komt nog. We gaan er nu nog twee maken voor mijn beste buurvrouwen natuurlijk. Dus dat ga ik nu doen. Zo, ik ga naar binnen. Eens kijken of de post weer een leuke te posten. Voor mezelf. En nu gaan we dat doen voor Rabia en Elken. Ik vind dat wel spannend, want je zit er wel in. En je weet niet wat die mensen gaan reageren. Eigenlijk. Dus ik vind het wel altijd heel spannend. Maar ik vond het wel leuk om te doen eigenlijk. Zo. Ik ga even papier halen.
hier zijn, maar ja. Ik moet die gezellig bijpakken. Ik vind het wel cool. Zo. Dat is wel echt cool om dat te doen. En ik zie nu wat er mensen gaan op reageren. Je weet het natuurlijk zeker nooit, maar ja, je weet het niet. Dus ja, we gaan het bekijken. Eens even bestemmen. We gaan eens proberen om een leeuw te tekenen. Dat gaan we doen, een leeuw. Zo, we gaan dit nu eventjes wegbrengen. Ik heb een leeuw getekend. Oh, panda. Ik denk dat mijn puur zo, wie pandas? Maar ja, pandas kan ik het beste tekenen. Oké, ik ga laatst ook niet aan veranderen. Zo, dan moet het dan hier nog in de juiste brievenbus terechtkomen. Voilà. Een panda. Deze brievenbus. De andere brievenbus is echt heel moeilijk, want er is veel wind. En als je weer wind is, is dat heel moeilijk om met een brievenbus te steken. Dat zie je niet goed in. Ik heb echt moeten kloppen om het erin te krijgen. Dat er veel in zit. Dus voilà. Dit is een beetje wat ik heb gedaan. Als ik een reactie krijg, dan weten jullie het ook meteen. Dus op een panje zit een leuke video, zie ik het daar omhoog. Vergeet niet te abonneren en doe het ook misschien ook eens met je buren.